Ik ben Lieke Kaldenhoven en ik sta hier voor Be More op de vakantiebeurs. Be More is een soort van stichting, kun je het noemen, die kleinschalige projecten heeft in Zuid-Afrika. Voor de kleinschalige projecten in Zuid-Afrika zoeken wij vrijwilligers. Het zijn sociale projecten, dus het is niet de bedoeling dat je huizen gaat bouwen, scholen gaat bouwen, waterputten gaat slaan. Dus echt sociaal contact met de mensen daar. Op dit moment hebben we projecten in Zuid-Afrika en er komen ook projecten in Oeganda bij. Door middel van een kleine bijdrage kan je al een hele hoop betekenen voor die mensen. En dan ook nog eens in een land met twee gezichten. Je hebt de cultuur, de natuur, alles wat mooi is om te reizen. En het is alleen maar mooi als je het kan combineren met alleen maar al vanaf 4 weken vrijwilligerswerk doen. Het is maar een klein verschil die je maakt, maar uiteindelijk als je een hoop kleine verschilletjes maakt, dan is er een hele grote berg die het grote verschil kunnen maken. Komen ze in contact met jullie? Je kan op www.be-more.nl kan je alle gegevens over ons vinden, kan je alle projecten vinden. En daar kan je ook contactformulier invullen, zodat je informatie thuisgestuurd krijgt. Daarnaast staat er ook een telefoonnummer op, waar als je liever telefonisch contact opneemt. En alles kan je vragen en zeggen en we zullen proberen iedereen te helpen. Dus schrijf je massaal in, zou ik zeggen. Dankjewel.